Belangrijkste bevinding van ons onderzoek is dat er veel minder belangstelling is voor keuzevrijheid in pensioenzaken dan gedacht. Gedacht uit eerdere peilingen die bijvoorbeeld voor de regering zijn gemaakt. En dit heeft belangrijke consequenties voor het beleid, omdat keuzevrijheid niet voor iedereen een zegen is en eigenlijk voor velen een vloek. Nou, het belangrijkste is eigenlijk dat het bevragen van keuzevrijheid eigenlijk een hele fragiele kwestie is. Dus uit ons onderzoek bleek dat mensen zowel keuzevrijheid belangrijk vonden als het ontbreken eigenlijk van keuzevrijheid. En dat is een geluid dat je niet vaak hoort in het hele debat over keuzevrijheid, althans in de peilingen die je ziet over keuzevrijheid. En daarom is het van groot belang dat je doorvraagt wat mensen echt willen. En dat is eigenlijk de stap die wij gemaakt hebben in ons onderzoek. En dan blijkt eigenlijk dat maar een hele kleine groep mensen keuzevrijheid wil. En om een voorbeeld te geven, 26% van de mensen uit ons onderzoek die wil zelf hun pensioenfonds kiezen. 18% wil zelf bepalen waarin ze beleggen en met welk risico. 16% wil de mogelijkheid hebben om hun pensioenvermogen eerder op te nemen. 15% wil zelf hun pensioenpremie bepalen en 14% wil hun eigen pensioenpakket samenstellen. En dat zijn relatief kleine aantallen. Nog steeds een substantieel aantal mensen als je kijkt naar het hele pensioenbestand, maar het is een minderheid. Is het dan nog steeds een belangrijk onderwerp van gesprek? Zeker een belangrijk onderwerp van gesprek, omdat je gaat een pensioenstelsel inrichten en een one size fits all benadering zal dan je niet veel verder brengen. Het is beter om diversiteit aan voorkeuren in je pensioenstelsel tot uiting te brengen. Dus niet iedereen wil keuzevrijheid. Er zijn ook mensen die gewoon alles net als vroeger door een pensioenfonds willen laten doen. Hoe heb je dit onderzocht? Dat hebben we onderzocht door twee soorten vragen aan mensen voor te leggen op verschillende momenten, zodat ze dat ook op een goede manier hebben beantwoord. We hebben gevraagd naar, vinden ze keuzevrijheid belangrijk? Maar we hebben ook de tegenvraag gesteld, vind je het belangrijk dat zaken automatisch voor je geregeld worden door een pensioenfonds of een pensioenuitvoerder? En dan krijg je in eerste instantie de uitkomst dat mensen keuzevrijheid zeer belangrijk vinden, maar ze vinden ook zeer belangrijk dat zaken automatisch geregeld worden. En dan moet je doorvragen, en dat hebben we gedaan door op een later moment de tegengestelde vraag voor iedere groep te stellen. En dan zien we dat bijvoorbeeld dat er eigenlijk een hele klein percentage mensen zijn die keuzevrijheid willen. En de anderen dat zijn eigenlijk of onverschillige mensen of mensen die keuzevrijheid met mate willen. Je praat over de zegen of een vloek. Wat kunnen we ermee richting beleid? Belangrijkste is denk ik dat beleid voorzichtig is met introduceren van keuzevrijheid, omdat keuzevrijheid gepaard gaat met uitstelgedrag of het maken van verkeerde keuzes. Dus keuzes die grote consequenties hebben voor je pensioen. En dan is het zaak om daar heel voorzichtig mee te zijn en wel 10 keer na te denken of je dat wil. Het is ook nog eens een bijkomend probleem, is dat we zitten nu in turbulente tijd. En de vraag is of dit juist het juiste moment is om keuzevrijheid te introduceren. Omdat, wat gaan mensen doen als er heel veel turbulentie is? Dan kiezen ze voor veiligheid. En dat zou wel eens de verkeerde keuze kunnen zijn als je op lange termijn rendement wil hebben over je pensioenvermogen.